Zondag 14 april, het is zover. We gaan straks spelen. De finale van de Bolle Bofferbokaal. En de rust dus van de wedstrijd die over ook niet al te lange tijd gaat beginnen. Sparta Top Os. Straks dus de boys van Sparta 20 en Hilversberg. Voor die allerhoogste eer. Wie mag die schitterende bokaal straks in ontvangst gaan nemen van Pim Doesburg. De boys zijn er klaar voor. Ze staan al te trappelen van ongeduld. En een klein beetje van de kou. Maar het belooft een prachtige middag te worden. Natuurlijk ook de Bolle Bofferkeeper en de Bolle Boffer scheidsrechter Hans Ivo, die meteen aan de slag gaat en de tos in het voordeel van Hilversberg laat uitvallen. Die gaan beginnen. En de groei. Juist, hij staat in het doel en hoor eens de supporters van Sparta. Maar dit is het echte werk. De eerste penalty, Lucas, de aanvoerder van Hilversberg. En ja, daar heeft de groei niet al te veel moeite mee. Oh, Joel, die heeft er zin in. Namens Sparta 20 wil het publiek een beetje opzwepen. Maar ja, dan moet je hem wel maken. En ja, dit is een getelefoneerde penalty, zoals wij dat noemen. Hij schaamt zich bijna, maar ja, dat kan gebeuren natuurlijk. Timo is normaal gesproken keeper van Hilversberg 112. En dit is ook niet de beste penalty die hij ooit heeft genomen. De groei opnieuw reddend. En dan, penalty van Sammy. De aanvoerder van Sparta 20. Ook die pareert de groei. Het wordt tijd dat hij een doelpunt kan noteren, onze scheids. En dat doet hij natuurlijk bij wie anders dan Otto. Die ook al zo succesvol was op het eigen Hilversbergterrein. Met 3 benutte penalties. 1 stapje maar. Want ja, dat kost energie, zegt hij. Te lange aanloop. Geweldige vondst. Dit is een fantastische penalty van Maxime. Kijk, hij is er zelf ook buitengewoon tevreden mee. En dus is het 1-1. Handje van zijn trainer Jordi. En dan Keijsson namens Hilversberg. Kijk even hoe die bal een prachtige stijgende lijn heeft. En we zagen natuurlijk op de achtergrond Pim Doesburg. De man die straks de Bolle Bofferbokaal gaat uitreiken. Al vergenoegd kijken. Dit moet een doelpunt zijn, Jelaini. Maar het is geen doelpunt. En dan komt de spanning te liggen bij de kleine Tijmen. Wow. Die kleine Tijmen. Kijk even hoe die dat relaxed even over zich heen laat komen. Maar dan dringt het tot hem door. Hij heeft de beslissende penalty gemaakt. En ja, dan mag natuurlijk Riley ook nog een keer schieten. Maar dat telt allemaal niet meer mee. De score is al bepaald. Het is 3-1. Het is de winst voor Hilversberg. Pim Doesburg, dat was de eerste Bolle Bofferkeeper. En de legende zelf, die reikt de prijs uit. Mooi om te zien op het kasteel. En nog 1 keer die geweldige penalty van Tijmen. En dan mag het feest echt losbarsten. En dat doen ze dan ook bij Hilversberg met volle teugen. Maar ja, wie heeft er eigenlijk niet genoten deze middag? Wat een ontknoping, maar hoe leuk voor jou ook om weer op het kasteel terug te zijn. Ontvangst van het publiek, dat geeft toch ook wel een beetje de klasse van deze club weer, toch? Ja, zeker, maar dat is altijd al geweest. Kijk, ik ben hier ooit in het grijs verleden begonnen, in de jaren 80. En het is fantastisch om weer lekker terug te komen. Ja, ik kan alleen maar zeggen, namens iedereen van het Weerstandfonds en natuurlijk ook namens al die amateurclubs die genoten hebben van je aanwezigheid, bedankt. Graag gedaan en ja, hopelijk kunnen we ermee doorgaan voor het goede doel. Dankjewel, jongen. Graag gedaan. Om het bedrag te onthullen en het te geven aan de mannen van het Weerstandfonds, Anton en Guido. En dit is het bedrag geworden en ja, jullie zullen ongetwijfeld ongelooflijk blij zijn. Kleine 20.000 euro dus maar liefst hier onthuld in de box van VLS. Het is nog niet compleet het bedrag, want u weet het, u kunt nog altijd, toch Robin van Persie? Ik heb hier een Feyenoord shirt getekend door mijzelf. Die is voor het Weerstandsfonds. Kijk op reur.nl en deze is voor de hoogste bieder. Succes! Ja, uiteindelijk gaat Robin van Persie dus, want dat shirt, de mogelijkheid om daarop te bieden, blijft doorlopen tot de laatste wedstrijd die hij speelt van Persie. Ja, dat gaat nog een extra factor worden, houden we je natuurlijk van op de hoogte. De Bolle Bofferbokaal 2018-2019 is daarmee tot een einde gekomen.
met ontzettend veel plezier gemaakt. Met dank aan alle mensen die eraan hebben meegewerkt. Natuurlijk, het was voor het goede doel, het Weerstandfonds. Maar het hartverwarmende van prominenten uit de voetballerij, de amateurvoetbalclubs, de betaald voetbalverenigingen, met name ook Sparta natuurlijk, waar vandaag te gast waren en waar ze alles tot in de perfectie hadden geregeld. Ja, dat heeft me ontzettend ontroerd, verwarmd en in dat opzicht ook weer gestimuleerd om volgend jaar wellicht opnieuw met deze bolle boffen aan de gang te gaan. Bedankt voor uw aandacht en u gaat al die mensen die hebben meegewerkt nog even zien, want ze speelden de belangrijkste rol in dit prachtige project.